New York. Niemand heeft zijn naam er zo nadrukkelijk in het straatbeeld achtergelaten als vastgoedmiljardair Donald Trump. En dat terwijl hij na zijn high school opleiding eigenlijk naar de filmacademie had willen gaan. Tot een vriend hem op zijn ware liefde wees. En de rest is history. To me, putting up a building is an art form. It's worked out so well for me. I've loved it. I built some of the greatest buildings in the world. And I've just had a good time doing it. Zijn eerste stap in de vastgoedwereld zette Donald aan de andere kant van East River in Brooklyn. Zijn vader gaf daar vanuit dit kantoor leiding aan de Trump Organization. In de directe omgeving staan nog altijd tientallen huizenblokken die Fred Trump hier vanaf eind jaren 40 neergezet heeft. Heel wat minder hoog en glamorous dan Donald's Eye Catchers in Manhattan, maar evengoed degelijk gebouwd en met liefde onderhouden. Well, my mentor was my father. He was a great builder. He knew how to build. He knew how to get things done. More than anything else, my father taught me you have to give the consumer quality. And he was always very, very high on quality. And I think that's what I learned from him more than anything else. Begin jaren 70 ging Donald een andere koers varen dan zijn grote leermeester. Hij ging gebouwen ontwikkelen die de naam Trump tot een wereldwijd begrip zouden maken. En het mooie van alles is, New Yorker Trump hoefde er niet eens voor te verhuizen. Well, my father built out in Brooklyn and Queens, and I wanted to get out of there, and I moved to Manhattan, and I built in Manhattan, which was much more of the big leagues. Manhattan, het zakendistrict waar zijn vader Fred altijd vandaan was gebleven. Terwijl New York begin jaren 70 economisch barre tijden doormaakte, wist Donald Trump hier al snel vaste voet aan de grond te krijgen. Zo slaagde hij erin om het zieltogende Commodore Hotel om te bouwen naar het succesvolle Grand Hyatt. Het was het begin van een hele serie spraakmakende projecten. En daarbij hoefde niemand zich af te vragen wie de bouwer was. I've named buildings after myself, but only those buildings that were really high quality. The name Trump Tower has always to me been the epitome of names. Sinds zijn verhuizing naar Manhattan is dit het adembenemende uitzicht over Central Park. Het is het begin van elke werkdag voor Donald Trump. Begonnen als broekie in Brooklyn is The Donald uitgegroeid tot een vastgoedmagnaat van welhaast mythische proporties. I'm impressed with the man. I'm impressed with his successes. He's the typical example of capitalism. I mean, this is what America is about. He's a great businessman and I love his personality and he's a great person. I really like him. He's a pretty profound individual. I've met him. I admire his style. His brashness, his intelligence, and obviously his money. What I'm really happy when I see a brand that has just taken off so much, and I think we may have the number one brand now anywhere in the world. Om er zeker van te zijn dat zijn bedrijf die toppositie blijft innemen, is Trump nauw betrokken bij elk ontwerp dat zijn naam draagt. Zo ook bij Trump Towers Atlanta. I'm very much involved in the design of Trump Towers in Atlanta. And most importantly, if it weren't a great design, I wouldn't have anything to do with it, even though we have the best location. The design of all of my buildings gets approved by me, my staff, my children, everybody involved with us. And if it's not the best, we have nothing to do with it. I think my legacy will be the great towers that I built. And Trump Towers in Atlanta, I think, will be right at the top of the list.